blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte, in de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. U kunt natuurlijk huis aan huis aanbellen. De hele dag kriskras rondrijden met een megafoonwagen. Maar als u echt effectief met uw bedrijf wilt adverteren, dan kiest u voor reclame op Radio SKS. Voor de vergroting van uw naamsbekendheid of het aankondigen van een speciale actie. Want met meer dan 140.000 inwoners u hoort dit spotje nu toch ook? Adverteren op Radio SKS. Dat werkt. Music on SKS Radio. Don't miss it. It's only your choice. It's Radio SKS. Altijd thuis in de regio. Het station dat je verrast. Voor jou. Radio SKS is een dienstverlenend radiostation voor de samenleving in Nederland en ver daarbuiten. Radio SKS richt zich voornamelijk op etnische minderheden. Radio SKS zal zich vooral richten op het verspreiden van informatie over gemeentelijke instellingen. Daarnaast zendt Radio SKS het Nederlandse nieuws uit in een aantal buitenlandse talen. Uiteraard ontbreken de amusementsprogramma's ook niet. Al deze programma's worden bedacht en gemaakt door vrijwilligers uit verschillende allochtone groepen. Wij zijn vrijwilligers en wij werken uitsluitend met vrijwilligers. Daarom zijn wij op zoek naar enthousiaste mensen die graag een bijdrage willen leveren aan het succes van Radio SKS. Ervaring met radio maken is nuttig, maar niet echt een noodzaak. Kortom, wij zoeken vrijwilligers. Informatie 036 545 1763 of 06 467 47293. Radio SKS. समंदर पार बसी है मेरे देश की दुनिया धरती का हर कोना कोना में. Morgen, het lijkt mee te vallen met de vertraagde leveringen van de Pfizer-vaccins aan Nederland. Volgens de farmaceut wordt er alleen deze week minder geleverd. Het zijn nu ongeveer 92.000 doses in plaats van 150 tot 200.000. En dat komt doordat de farmaceut de fabriek in België uitbreidt. Vanaf volgende week geldt weer het normale leveringsschema. Volgens Pfizer krijgt Nederland in het eerste kwartaal 3 miljoen doses. Het is al dagen onrustig in Tunesië. Er wordt in veel steden en dorpen tot diep in de nacht geprotesteerd. En sommige protesten zijn uitgelopen op rellen. Op een aantal plekken is het leger ingezet. Tunesiërs vinden dat de regering al jarenlang te weinig doet tegen armoede, zegt correspondent Daisy Moore. De Tunesische premier heeft dit weekend wel allerlei ministers naar huis gestuurd en ze vervangen door anderen. Maar dat vinden de demonstranten duidelijk niet overtuigend. Want zoals we zien, de demonstraties gaan net zo hard door. Ze willen serieuze actie van de regering. En of dat daadwerkelijk zal gaan gebeuren is natuurlijk de grote vraag. Ja, we zullen de komende dagen en weken moeten kijken hoe dit zich zal ontwikkelen. Bondskanselier Merkel wil de lockdown in Duitsland verlengen tot 15 februari. Dat schrijven Duitse media. Later vandaag is er overleg tussen haar en de leiders van de deelstaten. Volgens correspondent Wouter Zwart liggen er nog meer maatregelen op tafel. Je moet denken aan een mogelijke verplichting om die beter beschermende FFP2-maskers te gaan dragen in bijvoorbeeld het openbaar vervoer of in winkels. Je moet ook denken, ook hier in Duitsland, aan een avondklok, omdat, voor zover men dat kan zien, hier de meeste besmettingen toch nog steeds gebeuren in sociale kringen, vrienden die elkaar toch nog in groepjes gaan opzoeken. Die maatregelen. Vorig jaar werden er 5,6 miljoen e-boeken uitgeleend. En dat is volgens de Koninklijke Bibliotheek een stijging van 44%. Toen bibliotheken in de eerste lockdown de deuren moesten sluiten, hebben ze het uitlenen van digitale boeken flink onder de aandacht gebracht. En dat heeft dus geholpen. Het weer, het is bewolkt met van tijd tot tijd regen. Vanmiddag in het zuiden vaker droog. Het wordt een graad of 10 en er staat een stevige zuidwestenwind. Dankjewel.
Indians and a high five we take. You do away with the hug and a handshake. I said hello to the love in the world. Open your hearts, people, let your love unfold. Yeah. Alleen samen krijgen we corona onder controle. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. Een banner bij Radio SKS betekent, uw site of bedrijfsnaam wordt vele duizenden keren per dag gezien door een multicultureel publiek. Kuli yang panesi Sinesi Blakaman, Radio SKS is voor ons allemaal. Direct resultaat, meer bekendheid en meer bezoekers op uw site. Flexibele plaatsingsmogelijkheden voor een vast maandbedrag. Zeer betaalbaar, al vanaf €90 per maand met opstartkosten van €25. Contractduur minimaal 3 maanden. U steunt ons initiatief en zo kunnen wij de site en het radiostation blijven ontwikkelen. Informatie algemeen telefoonnummer 036 545 1763. Ria Mandjes 036 53 29 43 4. Telefoon 06 398 928 en 855. E-mail radio-sks@live.nl. Radio SKS, meer dan een muziek alleen. Yes, we can. Bij Radio SKS, ja, dat kan. Slimmer adverteren bestaat niet. The future, the next generation. We are the hottest, the latest sensation. No Monday, no Sunday. Every day's fun day. It's your choice, it's your stream. SKS. En dan is het nu weer tijd voor een vol uur muziek en informatie op Radio SKS. Radio SKS. It's only your choice. It's Radio SKS. Zo, een hele goede morgen nogmaals, beste luisteraars, welkom en just enjoy the morning show on Radio SKS, your choice, your station. Wel, Kausal Himai Merapya Brand Namaskar, welkom. Deel Prakash Puran Bit Keval Bina Harpal Shirley Persu प्रोग्राम में भी शामिल हुआ है सबित्री उम्रों के साथ मिलकर आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, वेलकम एंड जस्ट एंजॉय। दोस्तों भाई बहनों, और अगर मैं देखूं कि ट्विच की ओर कौन कौन प्रोग्राम में शामिल हुआ है, तो ट्विच पर शामिल हुआ है इस वक्त बीना हरपाल, लैलून निसा रोजन, संद्रा महावीर और देखा जाए तो Josephine Jadonaat programma die zaten er en natuurlijk ook SKS Ria is ook aangeschoven bij Twitch, bij Radio SKS. Dus beste luisteraars, jawel. De topic van vandaag, waar wil ik het met u gaan hebben over, beste luisteraars? Ja, zou ik zeggen, bijna vrij ingewikkeld. Jawel. आज के प्रोग्राम में दोस्तों भाई बहनों बस यही बात मैं कहना चाहता हूँ। जवाब Het is namelijk zo, beste luisteraars, van er is zeg maar 2 mannen die houden van elkaar. Dat noemen ze dan een homostel. En die willen kinderen. Jawel. De homostel die willen kinderen, jawel. Maar hoe ga je dit aanpakken, beste luisteraars? Jawel. En hoe denkt u hierover? Dosso Bijbeno, hoe denkt u hierover? Jawel.
homostel die willen kinderen. Hoe pak je dit aan? Zou je zeggen van nou begin er nou maar niet mee, begin er maar niet aan. Of heb je zoiets van nou dat moet toch kunnen. Dus jawel, दोस्तों भाई बहनों बस आपके गीत संगीत के बीच बीच में ये बात तो मैं आपसे कहने वाला हूँ और आशा उम्मीद करता हूँ कि आप जरूर अपना mening programma में देंगे. Jawel, twee mannen die van elkaar houden, jawel, dat noem je dan een homostel en die willen kinderen. Jawel, maar ja, kan dat zomaar? Kan je zomaar kinderen nemen als een homostel? Dus, beste luisteraars, en let me know here on Radio SKS. तो दोस्तों भाई बहनों देखा जाए कि भाई देव प्रकाश पूरन प्रोग्राम में साथ दे रहा है और एक फरमाइश मांग किया है प्रोग्राम में दोस्तों भाई बहनों. तो आइए ना मिलकर सुनते हैं द फरमाइश ऑफ यावेल. देव प्रकाश पूरन का फरमाइश तेरे बिन. कभी यादों में आऊं, कभी ख्वाबों में आऊं, कभी यादों में आऊं, कभी ख्वाबों में आऊं, तेरी पलकों के साए में आकर झिलमिलाऊं, मैं वो खुशबू मुझे जितना भुलाओ मैं उतना याद आऊं, कभी यादों में आऊं, कभी ख्वाबों में आऊं.
बस कर तेरी धड़कनों में बस कर तेरी सांसों में रह रह कर तुम्हें हर पल सताऊं कभी यादों में आऊं कभी ख्वाबों में आऊं तेरी पलकों के साए में आकर झिलमिलाऊं मैं वो खुशबू नहीं जो हवा में खो जाऊं क्या बात है दोस्तों भाई बहनों, ब्यूटीफुल सॉन्ग ऑन रेडियो SKS के प्रोग्राम में पेश कर रहे थे. देखा जाए तो jawel niemand minder dan Deo Prakash पूर्ण रेडियो SKS के प्रोग्राम में दोस्तों भाई बहनों. तो jawel जो मिस कर रहा है ये गीत को उसको मालूम है कि jawel प्रोग्राम में ट्विच के जरिए से रेडियो SKS की प्रोग्राम फॉलो करना, तो बस आप फॉलो करते रहेंगे. jawel तो प्रिय सुनने वाले सुनो, चलते हैं डोकर हम आगे आपके साथ मिलकर प्रोग्राम में. जैसे आपको मालूम है बस यही बात आपसे जानना चाहता हूं दोस्तों भाई बहनों. jawel twee mannen die houden van elkaar, dus dat is een homostel en die willen kinderen. Kan dat zomaar? Kan je zomaar als een homostel zeg maar kinderwens hebben, zou je zeggen? Goedje baat, hè, nou, doस्तों भाई बहनों. Jawel, Lila Duber, ook van harte welkom. Let me know how you think about the story about, jawel, doस्तों भाई बहनों. Twee mannen die van elkaar houden en die graag, zeg maar, kinderen willen. Kan dat zomaar, beste luisteraars? Can you do it zomaar? Jawel. Dus dat is de vraag aan jullie hier bij Radio SKS. Hoop dat jullie zeg maar een beetje mee zullen kletsen met mij wat dit betreft. En ik ga jullie een of andere hierover vertellen ook natuurlijk. Zoals u dat wel moet weten, beste luisteraars. Natuurlijk, anders kunt u heel moeilijk je oordeel over geven. Het is namelijk zo, beste luisteraars. Hij zegt van, ik ben Anton, ik woon in Barlicum samen met mijn man Chris. Wij zijn getrouwd en we kennen elkaar al 5 jaar. Het leven gaat goed. Mijn familie heeft geaccepteerd dat ik homo ben en gelukkig ben met Chris. Ik ben 43 jaar en ik heb een dochter van 19. Helaas heb ik met haar geen contact. Ze woont in Suriname met haar moeder, maar die wil niet dat ze contact met mij heeft. Ik hoop dat het ooit nog goed komt en dat ze me kan komen opzoeken of ik haar. Chris heeft geen kinderen. Hij heeft me laatst zeg maar gebracht naar een bijeenkomst over homostellen en kinderen. Ik wil daar ooit iets van weten. Maar om hem tevreden te stellen, te houden, ben ik toch meegegaan. Mijn beeld is wel positief veranderd. Ik heb gezien dat het zeg maar helemaal niet zo'n probleem hoeft te zijn. Chris heeft mij wel eens verweten dat ik egoïstisch ben en dat ik hem geen kind gun terwijl ik zelf wel een kind heb. Ik heb hem beloofd dat ik erover ga nadenken. Jawel, dus we hebben omdat Chris gesteriliseerd is, zal zijn sperma dan zeg maar niet werken natuurlijk. Hè? Goede vriend, vriendin, wie gaat dat allemaal even regelen? Dus we hebben ik hoor het van u hier bij Radio SKS, don't worry. Jawel, dus we hebben me कहूँगा कि सुनते ही रहना और
geef je reactie hier op Radio SKS. Daar zijn we natuurlijk erg blij mee. Goed, dus wij hebben Choute dokter maken to Bina Harpal, programma Samil हुआ है. Bina जी, एक नगमा इस तरह से आपके नाम प्रोग्राम में लाते हैं. Just enjoy. Well, या भाई आजा मेरे गली बिना हर पाओ तो बात बन जाएंगे न. जब सोमवार हो, शुक्रवार हो, जो भी हो, वीकेंड भी हो, तो मेरी गली जरूर आ जाना. खास करके प्रोग्राम में पेश किया है दोस्तों भाई बहनों. देखा जाए तो बिना हरपाल के लिए दोस्तों भाई beno, Deo Prakash Puren reageert op deze manier van er is altijd in het leven volgens de karma en overblijvende zonde slechts de uiting is van afdwaling, begeert en driften die niet onder zeg maar, controle zijn gebracht van de centrale wil. Jawel. Erg ingewikkeld bij Deo Prakash. Ja, ik zou zeggen van het is wel ja, kan je zeggen ik is samji. Er is altijd leven, jawel, volgens de karma. En overblijvende zonde is slechts de uiting van de afdwaalde begeerten en driften die niet onder controle zijn gebracht van het centraal. Jawel. Bent u ermee eens of zegt u van dat moet kunnen, dat moet niet kunnen? Ik krijg hier een reactie van Judith. Judith die zegt van Vincent, wat is er mis met homo zijn? 2 mannen kunnen wel degelijk een kind opvoeden.
Dus jawel, dus dat is helemaal geen probleem. Toch? Dus zoatoride. Dus wilt u hierop reageren? Dan bent u natuurlijk van harte welkom. Ik heb u een of andere hierover verteld. En ik ga je nog meer wat vertellen. Dus zoals men zegt van... Chris heeft al, zeg maar, al helemaal gereageerd. Alleen ben ik nog niet klaar ervoor. Ik weet dat we een goede vader kan zijn voor een kind. Maar ik maak me toch een beetje zorgen over de omgeving. Jawel, dus ik denk dat Nederlandse mensen iets toleranter zijn. Ik kan het mis hebben hoor. Maar ik zeg dat uit eigen ervaring. Mijn Nederlandse kennissen hebben sneller geaccepteerd dat ik homo ben dan in Suriname. Hier in Bellicum kijkt bijna niemand naar ons om. Maar als ik in Paramaribo loop met Chris, lijkt het wel alsof ik een bekend iemand ben. Mensen kunnen hun ogen niet van ons afhouden. Niet dat ik een probleem mee heb. Ik zie het niet als iets negatiefs. Maar nu ben ik toch benieuwd hoe, zeg maar, mensen, Surinamers, vooral denken over twee mannen die samen een kind opvoeden. Jawel, dus is het egoïstisch? Zouden we aan het gevoelens van ons kind moeten denken? Of horen twee mannen gewoon geen kind samen te hebben? Jawel, dus your reaction hier on Radio SKS. Jawel. Je mag reageren natuurlijk, dus je zegt het me, die app reaction op naar deze tegen via natuurlijk de WhatsApp van Radio SKS 06471099142. Je mag ook bellen live in de uitzending met 036 52 50 898 voor je mening hier bij Radio SKS. Dus dat is wel, jawel. Is het egoïstisch? Zouden we aan de gevoelens van ons kind moeten denken? Of horen twee mannen gewoon geen kind samen te krijgen? Jawel. Let's me know here on Radio SKS. Jawel, dus wij bedoelen. Dekha jaye to bit केवल प्रोग्राम में शामिल हुआ है बीट मेरा प्यार भरा नमस्कार और बीट केवल एक फरमाइश करते हैं प्रोग्राम में तो आइए दोस्तों भाई बहनों मजा लेते हैं गाने सुने और यार सुन जाने जा कहता है क्या हाँ ये प्यार भरा नगमा लाते हैं बीट केवल मुझसे भला ये काजल तेरा मुझसे भला ये काजल तेरा नैन बसे दिन रे नी सोनिए नी सोनिए कैसे नाम है प्रेमी पागल तेरा तो संग लागे नी सोनिए
गोरी क्या है सैया? हाँ आप मैं तो घायल तेरा तड़पूं सारी रे नी सोनिए छोड़ बेदर्दी आंचल मेरा, हो गई मैं बेचैन। वे सोनिया, वे सोनिया। चाहे पवन हो चाहे किरण हो छूने न दूंगा तेरा बदन जलता है मन तो मन में छुपा के रख ले मुझे तू मेरे सजन। नाना हा हा रानी क्या है राजा? हाँ रूप बरसता बादल तेरा प्यासे मेरे रैन नी सोनिए छोड़ बेदर्दी आंचल मेरा, हो गई मैं बेचैन। वे सोनिया, वे सोनिया। क्या बात हो रही है भाई बहनों, ब्यूटीफुल सॉन्ग ऑन रेडियो ऐसी प्रोग्राम में फरमाइश कर रहे थे बीट केवल यवल, वेरी लवली। दोस्तों भाई बहनों, साथ साथ में आगे आपसे मैं बात कर रहा हूँ जैसे आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों भाई बहनों अबाउट यवल। Twee mannen, jawel, dat is een homostel die graag kinderen willen. Kan dat, mag dat? Dus bij het vraagstelling voor mij is hierbij van twee mannen die van elkaar houden. Dat is natuurlijk een homostel, willen kinderen. Hoe pak je dit aan, beste luisteraars? Zou zeggen van, moeten ze wel of geen kinderen nemen? Want ik bedoel van, het kan natuurlijk. Is het egoïstisch dat ze dat willen? Of is dat gewoon heel normaal? कहते हैं प्रोग्राम में आगे दोस्तों भाई बहनों, zo heeft God ons niet geschapen, toch? Nee, dit zijn dingen waar ik zelf ook aan denk en waar ik mee zit. Maar aan de andere kant, als ik zie hoeveel liefde Christus te geven heeft, dan is het toch fantastisch dat het kan. Ja, dostoor भाई बहनों, kan het wel of kan het niet? De vraag aan u hier bij Radio SKS. कहते हैं दोस्तों भाई बहनों, Chris is 43 jaar, vader geworden. In het echt zijn grootste droom. Misschien kunnen jullie hem de voor- en de nadelen laten weten. Hij weet dat ik jullie heb, dat Chris ons heeft geschreven en we gaan samen met de reactie. Dus wij benoemen, wij zijn trouwens christelijk en gaan minstens 1 keer per maand naar de kerk. 1 keer per maand naar de kerk. God houdt van ons net zoveel als van jullie. Dus wij benoemen, de opmerking over de hel waar we naartoe zouden gaan, kunt u wel achterwege laten. Vriendelijk bedankt, Dus reaction hier bij Radio SKS is van harte welkom. Jawel, देखा जाए तो एक reaction आया है दोस्तों भाई बहनों. Iwan programma कहते हैं, jullie hebben geen rekening met dat kind, haar gevoelens later. Hoe zou je voelen als je in haar plaats was? Papa zoen met papa, vies. Nou ja,
Dat is de reactie van Iwan. En natuurlijk hoor ik ook van jullie hier bij Radio SKS, dus wij benoemen, van hoe u hierover denkt. Jawel, kan een homostel wel zeg maar een kind nemen, een kind opvoeden, of is het nota bene egoïstisch? Dat hoor ik allemaal hier bij Radio SKS, your choice, your station. Jawel. चलते डॉक्टर आगे तो दोस्तों भाई बहनों देखा जाए कि लाइलून निसारोजन प्रोग्राम में शामिल हुआ है। लाइलून निसारोजन रेडियो एसकेएस प्रोग्राम फॉलो कर रहा है फ्रॉम ट्विच। यावा तो स्वागतम आपके लिए। इशारा इशारा
इशारा होठों का जादू सांसों की खुशबू मदहोश लम्हे प्यासा बदन बाहों में भर ले जो चाहे कर ले आ मुझ पे मर ले ओ जाने मन इशारा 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 जवानी दीवानी करे है इशारा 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 ला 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 जवानी दीवानी करे है इशारा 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 जवानी दीवानी करे है इशारा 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 ला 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 जवानी दीवानी करे है इशारा Jawel, je Giovanni कर रहा है इशारा लैलून निशा रोजन से jawel, very lovely लैलून के वास्ते पूरा में पेश किया गया है साथ साथ में दोस्तों भाई बहनों यानी कि hebben het over een homostel die zeg maar willen kinderen maar zou je zeggen van zou je dat wel moeten doen Deo Prakash Puran reageert nog een keer Iedereen moet wel eens knokken voor een relatie. Er zijn nu eenmaal ups en downs in het relatie. Ook bij homostellen. Als homostellen mogen trouwen, erkend, waarom dan geen kinderen, adoptie of draagmoeder? Dat zegt Ria ook, van waarom geen draagmoeder? Maar goed, dus wij hebben nu het volgende wat gereageerd wordt door Rutte. Rutte zegt van, houden jullie rekening met dat kind? Hij of zij wordt ouder op een dag en dan zeg maar kan geestelijke problemen ontwikkelen, zelfmoordplan hebben en ik denk dat jullie ook zo'n type kind willen. Als jullie type toch denk van gesloten, dan zijn we op het aarde, zijn we het aarde aan het vernietigen met allen naar jullie type als jullie type gaat alles achteruit. Dus Rutte die vindt het helemaal niks van het kind zal later wel problemen mee krijgen of de homostel die zal het kind helemaal zo opvoeden dat de kind ook homo wordt. Ja, weet je zo bij me noemen. तो ये बात तो इस तरह से है कि reaction Deo Prakash zegt het volgende van je bent pas gelukkig wanneer je zeg maar onconventioneel bent in jouw opvatting, ook seksueel geaard. Je doet je dingen op je eigen manier waarbij geen goedkeuring behoeft van je omgeving. Dus waarom geen kind? Mogelijkheden. Ja, dankjewel Baik. Deo Prakash Puran voor jouw reaction hier on Radio SKS. Jawel. Ja, dus er zijn veel mensen die vinden dat het niet moet kunnen om zeg maar een kind te nemen als een homostel. Want ja, ze zeggen dan ga je het kind verpesten. Het kind die wordt dan ook een homo en een kind moet meemaken van ook als ze verder groeit is dat hij op scholen en dergelijke gepest zullen worden dat zeg maar hij zeg maar als een vader en een moeder heeft die homo zijn. Jawel. या करे दोस्तों भाई बहनों आपका जाने की रिएक्शन है तो इस पे हमें गौर जरूर रखना चाहिए ना जवाब तो चलते दो कदम आगे दोस्तों भाई बहनों प्रोग्राम को बढ़ाते हैं दयंत्री गोपाल प्रोग्राम में साथ दे रहा है जवाब दयंत्री गोपाल के वास्ते एक नगमा इस तरह से ला रहा हूं मैं जवाब कहना चाहता हूं कि mag ik je hand if you hold my hand what's gonna happen? बदल जाएंगे जिंदगी दयंत्री गोपाल गिव मी योर हैंड तुमको छू ले जो हवाओं से छूना चाहूं मैं I don't wanna go wanna make castles in the sand तू जो संग चले ना होंगे तन्हा रास्ते I'm gonna love you like no one ever can
सभी खुशियाँ निखर जाएगी मेरी दुनिया Oh baby I will never let you go Calling out for me, calling out for me You got me on my knees, on my knees You're calling out for me, you're calling out for me You got me on my knees for life Hey, मुझको मिल जाओ जो तुम दो तुमको सारा खो में रख लूँगा मैं Baby, I'll be there for you forever कहता आया हूँ मैं time and again मुझको मिल जाओ जो तुम दो तुमको सारा खो में रख लूँगा मैं Baby, I'll be there for you forever कहता आया हूँ मैं time and again तू जाने ना ये how I need you Like a bird that's looking for the sky मैं जानूं तेरे बिन मैं क्या हूँ Oh baby I am just another guy If you hold my hand बदल जाएगी मेरी दुनिया If you hold my hand तो मिल जाएगी सभी खुशियाँ hold my hand निखर जाएगी मेरी दुनिया If you hold my hand Oh baby I will never let you go Calling out for me, you're calling out for me You got me on my knees, on my knees You're calling out for me, you're calling out for me You got me on my knees for life If You Hold My Hand, jawel, dus bij hem nog. इसी तरह से प्रोग्राम में पेश कर रहे थे दयंत्री गोपाल की वास्ते ऑन रेडियो SKS. Sabitri Umaro प्रोग्राम में भी शामिल हुआ है. Sabitri Umaro en ook een hele goede morgen, welkom en just enjoy. तो दोस्तों भाई बहनों, जो कदम आगे चलते हैं आपके साथ मिलकर प्रोग्राम में, या हम तो आपसे बात कर रहे हैं about kan dat, beste luisteraars, een homostel, dus een kind opvoeden en velen zeggen dat het kan en velen hebben zoiets van het moet eigenlijk niet kunnen. Ja, dus zo wij benoemen zo gezegd van, is het egoïstisch? Zouden we aan de gevoelens van ons kind moeten denken? Of horen twee mannen gewoon geen kind te krijgen? Dus wij benoemen, jawel. Dat is de vraag aan u hier bij Radio SKS op deze dag. Dus wij benoemen, jawel. Een homostel die willen kinderen, jawel. En ja, zou je zeggen van... voor mij mag het wel hoor, maar zou je zeggen van, moet er dan ook aan het kind gedacht worden? Of denken wij van, dat kan een homostel kan net zo goed een kind opvoeden die dan gewoon ook normaal is, dat die geen homo wordt? Of zou je zeggen van, dat een kind opgevoed wordt door een homostel en die kind helemaal, zeg maar, ook als een homo eruit komt? Jawel. Dus dat zijn een beetje de dingen wat mensen daarmee zitten van... ja, als homostel zijnde, als je een kind neemt, moet je rekening houden met het kind. Jawel. Want het is niet alleen het probleem van als een homostel een kind neemt, maar het kind die groeit op, die gaat naar school en wat komt hij allemaal tegen? En hoe zal hij verder in het leven gaan? Jawel, dus wat wij benoemen. Dus kijk, Hekkie, is het egoïstisch? Zouden we aan de gevoelens van ons kind moeten denken? Of horen twee mannen gewoon geen kind samen te krijgen? Let's me know here on Radio SKS. Dus wat wij benoemen, was Johi. Ik denk maar programma में लाने जा रहा हूँ, dus भाई मैंने वह खास करके, jawel, voor niemand minder dan Ria G. Wel, Ria, ook een hele goede morgen.
Het is bijna middag, maar goed. Good morning, Ria. Just enjoy. I'm doggone crazy. तेरे दिल के इशारों पे मैं चलता हूँ, तेरे ख्वाबों की बहारों में मैं पलता हूँ, तेरे दिल से मैं होके बिना रोके बिना धोके तेरे इश्क की राह निकलता हूँ. Oh baby, I'm doggone crazy. Oh make me, oh break me, oh take me, for you I'm damn crazy. तेरे love का तो थोड़ा मुझे passion दे, मुझे चाहती है कभी confession दे, मैं तो हर पल सोचूं तुझे पाऊं यही चाहूं, मुझे दिल में तू अपने possession दे. Oh baby, I'm doggone crazy. Oh make me, oh break me, oh take me, for you I'm damn crazy. Kundal, watch me now. तू है सोने जैसी, चांदी जैसी, हीरे जैसी, मोती जैसी, तारों की नजारों जैसी तू. अब कैसे हाँ कोई भी कैसे तुझे छू सकता. तू तो जानती है मानती है मुझे पहचानती है, फिर भी न जाने ऐसा क्यों. तू समझे ना मेरी वफा को ऐसा लगता. तेरे लिए रातों को मैं जगता हूँ, तेरी राहों को मैं तन्हा तकता हूँ, तेरी छोटी छोटी बातों को फसानों को मैं यादों को मैं हर पल दिल में रखता हूँ. Oh baby, I'm doggone crazy. Oh make me, oh break me, oh take me, for you I'm damn crazy. Okay, watch me now. Wel dan, dus we hebben een zeg maar afgedraaid voor Ria Amontis on Radio SKS, your choice, your station. Dus we hebben nu, jawel, satisfied met je agri reaction met Parahun. Programma, wat we, de topic van vandaag was van kan een homostel zeg maar kinderen hebben of nemen. Deo Prakash reageert naar het volgende van: door een bijzonder sterke wilskracht stelt dat je in staat bent op het juiste moment de juiste beslissing te nemen en om doorzettingsvermogen te tonen, vooral seksueel geaardheid. Het zal zeker invloed hebben op de rest van je leven. Altijd woorden die op je hart ligt. Verwoorden zonder omhaal. Van nature homo geworden. Waarom geen gezin hebben en kinderen? Dat inderdaad hoeft geen homo te worden. It's God gegevens. Jawel, God's giving. Dat kan ook natuurlijk. En dat je zegt van ja, het is God gegeven. Je hoeft niet per se zeg maar homo te worden als je door een homostel opgevoed wordt. Dus wij hebben beste luisteraars, jawel. Dankjewel voor jouw reactie hier bij Radio SKS wat betreft de topic van vandaag. En jawel, zometeen na de klok van 12 uur gaan we luisteren naar bedrijvigheid nieuws over ZZP'ers. Jawel,
En ook het Flevolandse nieuws hier bij Radio SKS. Bas Jungi. Sunterena dat zo bij benoem. Radio SKS je porame Bas Jungi. Aapje saat. Hamara saat hem. Tot over enkele minuten hier bij Radio SKS. Alleen samen krijgen we het coronavirus onder controle. Daarom blijven we zoveel mogelijk thuis en gaan we alleen naar buiten als het echt nodig is. We geven elkaar dan de ruimte, in de supermarkt, op straat en onderweg. Want alleen samen kunnen we 1,5 meter afstand houden. Alleen samen krijgen we corona onder controle. U kunt natuurlijk huis aan huis aanbellen.